Het haar is verdeeld in een middenscheiding. Aan de voorkant pak ik een recht strookje haar, die verdeel ik in 3 plukken. Begin aan de kant van de scheiding, bovenste pluk eronder door, onderste pluk eronder door. Ik pak alleen aan de bovenkant een plukje erbij. Hier pak ik er een plukje bij en samen gaan ze er onder door. De onderste pluk gaat alleen eronder door, daar pak ik geen plukje erbij. Alleen bij de bovenkant. Aan de andere kant maak ik precies hetzelfde. Aan het einde voeg ik de 2 vlechten samen en maak er 1 vlecht van. Ik heb hier een elastiekje, die zet ik op het voorhoofd en ik trek hem naar beneden. Aan de zijkant pak ik een plukje haar, die draai ik om het elastiekje heen. Ik doe dit aan iedere kant 3 keer. Ik doe dit ook aan de linkerkant. Ik pak de onderste pluk haar, ik rol hem omhoog. En stop hem onder het elastiekje. Ik maak hem iets nonchalant door hem wat los te trekken. En ik zet hem vast met een schuifspeldje. Nu schuif ik het elastiekje helemaal naar achter en ik zet de knot vast met schuif en met steekspeldjes. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!